Ik denk dat we van start kunnen gaan. Dus goedenavond iedereen nogmaals. Welkom op dit webinar met als thema kinderepilepsie en slaap. Ik denk persoonlijk dat het een thema is dat bij heel wat ouders van kinderen met epilepsie leeft. Ik ben dus Stefanie. Ik ben zelf mama van een dochter van 15 ondertussen met medicatieresistente epilepsie. En dat heeft zij sinds haar 6 jaar. En zo'n 3,5 jaar geleden richtte ik samen met mijn echtgenoot en ook een andere ouder van een kind met ernstige epilepsie onze patiëntenorganisatie op. En onze patiëntenorganisatie zet zich in voor families die getroffen worden door medicatieresistente kinderepilepsie. Onze gastspreker deze avond is professor Dr. Katrien Janssen. Professor Janssen is kinderneuroloog in het UZ Leuven. En haar focus ligt onder meer op het domein kinderepilepsie en EEG-monitoring. Ze heeft een bijzondere interesse in slaap bij kinderen met epilepsie en ook neurologische aandoeningen. We gaan dus zo dadelijk het thema van kinderepilepsie en slaap belichten. Professor Janssen, denk ik, zal onder meer ingaan op slaapmoeilijkheden die zich kunnen voordoen bij kinderepilepsie. En ook onder meer komen er eventuele remedies aanbod. De gewone praktische zaken van een webinar toch nog even overlopen. Het webinar wordt zoals gewoonlijk opgenomen en zal nadien beschikbaar gesteld worden. Dat zal pas over een tweetal weken zijn. Het zal beschikbaar gesteld worden op onze website, maar het zal ook aangeduid worden op onze social media dat het beschikbaar is. Zoals steeds is er ook tijd voorzien voor vragen en antwoorden. Je kunt je vragen al stellen tijdens de presentatie via de Q&A-functie, maar de antwoorden daarop die zullen pas volgen, uiteraard nadat de presentatie volledig is afgelopen. Je kunt na de presentatie ook live een vraag zelf stellen aan onze gastspreker en dat kun je doen via de raise hand-functie. Mogelijk. Het zal een beetje afhankelijk zijn van hoeveel tijd er nog rest. Zullen proberen, maar we zullen mogelijk niet alle vragen kunnen beantwoorden. Maar laat ons hopen van wel. Tijdens het volledige webinar staan jullie op mute. Alleen wij zijn te horen. Voilà, dan geef ik nu heel graag het woord aan professor Janssen. Dank u wel voor de mooie inleiding. Ondanks het feit dat we eigenlijk 1/3 van ons leven ongeveer slapend doorbrengen, gaan we tijdens deze webinar ook zien dat slaap toch nog altijd veel mysteries inhoudt. Om te beginnen eens kijken naar de incidentie van slaapproblemen. Zoals dat je op de foto al kunt zien, komt slaap voor tot in de hoogste regionen. En als we dan specifiek naar kinderen kijken, dan zien we dat toch bijna 1/3 van de kinderen voor kortere of langere tijd slaapproblemen kunnen hebben. Als we dan kijken naar kinderen die een ontwikkelingsprobleem hebben, waar daar ook vaak kinderen met epilepsie bij horen, dan zien we dat daar tot 80% van deze kinderen vaak met een slaapprobleem kampen. We spreken bij een kleiner percentage dan van een echte slaapstoornis. En met een stoornis bedoelen we dan eigenlijk dat het probleem meer dan een maand aanhoudt, waar dat je nogal snel aan zijt, denk ik. Maar ook dat er een impact van het probleem is op het dagelijks leven van het kind zelf. Bij slaap zijn er ook belangrijke etnische en culturele verschillen. Zoals je kan vermoeden, is wat voor de ene een slaapprobleem is, is dat voor de andere de normaalste zaak van de wereld, een beetje afhankelijk van de plaats waar dat je geboren bent. Ik wou eigenlijk beginnen met een mooie definitie van slaap. Dat is altijd een goed startpunt, maar eigenlijk hebben we die niet. Zo kort als we er kunnen bijkomen, kunnen we het een periode van inactiviteit en afwezigheid van wakend bewustzijn noemen, wat dat toch al heel erg vaag is. Slaap lijkt eigenlijk een heel complex, multifunctioneel proces in de hersenen. Dus eigenlijk een heel belangrijke hersenfunctie. En als we dan kijken naar een aantal deelaspecten daarvan, is een deel waarschijnlijk energiebesparend. Een deel is belangrijk voor het immuunsysteem, voor de temperatuurregeling. Maar dan, en dan komen we weer meer in de wereld van kinderen met neurologische problemen, ook geheugenconsolidatie, het onthouden gebeurt voor een groot stuk tijdens de slaap en emotionele verwerking ook.
Dit lijkt ingewikkeld, maar dat is het eigenlijk niet. We hebben twee systemen in onze hersenen en het ene is het waaksysteem en het andere is het slaapsysteem. En je kunt niet een beetje in het een en een beetje in het ander zitten. Het is eigenlijk wat ze noemen een flip-flop systeem. Ze inhiberen elkaar en we zijn dus ofwel wakker ofwel slapen we. Wat dan nog interessant is, als we later over epilepsie gaan nadenken, dat is dat we voor slaap ook een aantal neurotransmitters gebruiken. En dat zijn de balansen die we ook verstoord zien bij kinderen met epilepsie. En als we dan naar het waaksysteem kijken, is dat vooral het cholinerge systeem, waar dat dopamine, serotonine, klinkt al wat bekender in de epilepsiewereld, belangrijk zijn. En ook orexine, en dat is een leuke om te onthouden, omdat daar zo wat nieuwere medicatie op gebaseerd is. Voor slaap zien we dan vooral het GABAerg-systeem, dus het systeem dat we kennen van de benzodiazepines of de slaapmiddelen die ook vaak bij epilepsie gebruikt worden. Nog een aantal belangrijke algemene dingen als we slaap willen verstaan. We hebben een soort biologische klok, dus ons lichaam is afgesteld op 24 uur, waarvan we gemiddeld 8 uur slapen. We hebben een kern in onze hersenen, die heet de nucleus suprachiasmaticus, die daarmee voor zorgt. En we kunnen die biologische klok ook resetten. Als we bijvoorbeeld het vliegtuig nemen, dan kan, omdat we op een ander moment aan licht blootgesteld worden, omdat we op een ander moment fysiek actief zijn en gaan maaltijden tot ons nemen, gaan we die biologische klok kunnen resetten. En als je naar de figuur kijkt, is het een belangrijke hier om die melatonine te onthouden, het zogenaamde slaaphormoon, dat overdag weinig aanwezig is en dat gaat geproduceerd worden als het donker wordt en dat gaat helpen onze slaap te induceren. Ook goed om weten is dat slaap iets is dat nog ontwikkelt. Dus een kind dat pas geboren is of een prematuur zal op een heel andere manier slapen dan een groter kind. Vanaf ongeveer de leeftijd van 28 weken postmenstruele leeftijd, dus een prematuur die op 28 weken wordt geboren, daar kun je al een slaapwaaksysteem in terugvinden. En dan, als ze wat ouder zijn, dan gaat je twee slaapstadia kunnen herkennen. Later worden er dan meer. En daar noemen ze dan nog de actieve en de stille slaap. En ze denken, ook belangrijk voor de neurologie, dat die actieve slaap, dat is een hersenfunctie, dat die eigenlijk heel belangrijk is om nieuwe hersenconnecties te maken en dat die stille slaap of die quiet sleep eigenlijk noodzakelijk is om te consolideren, dus om dingen te onthouden. En als je dan kijkt naar dat percentage, dan is dat bij een neonaat ongeveer evenveel. Bij een volwassene wordt die stille slaap de non-REM, dat zien we straks, en dat wordt 80% en 20%. Dus dat wil zeggen dat bij een jong kind het maken van nieuwe connecties nog 50% is, dat dat bij volwassenen die 50% gaat terugvallen naar 20%. Dus je hebt het maken van je netwerk, gebeurt voor een stuk in je slaap en is heel belangrijk als je heel jong bent nog. En later ziet er dat zo uit, als je iets meer over slaap leest, dan spreken ze over hypnogrammen. Dat wil eigenlijk gewoon zeggen, ja, hoe ziet de slaap er eigenlijk uit? En het is eigenlijk het makkelijkste om op het figuurtje een beetje te kijken. Je ziet van boven waak, het moment dat we wakker zijn. En in het begin van onze slaap, na het eerste uur, dan gaan we in diepe slaap. Dus we passeren REM, stadium 1, 2, 3 en we zitten in stadium 4. En die REM-slaap, die diepe slaap, die gaan we dan terug, daar gaan we aan voorbij. En die diepe slaap komt meestal voor in het begin van de nacht, want je ziet eigenlijk dat stadium 4 vooral de eerste 3 uur. Dat is wat de mensen vroeger zeiden, de eerste uren of uw uren voor middernacht, die tellen dubbel. Dat komt waarschijnlijk vanuit het feit dat u een diepste slaap eigenlijk in het eerste deel van uw nacht komt. En als je dan naar REM kijkt, naar die zwarte blokjes op de figuur, dan zie je dat de REM-slaap of de droomslaap eigenlijk toeneemt naarmate dat het ochtend wordt. Dat is een normaal slaappatroon. In het begin veel diepe slaap, na de ochtend veel remslaap en veel dromen. De diagnostiek van slaapproblemen, daar hebben we ook niet zoveel middelen voor. We kunnen een aantal dingen navragen bij de mensen, zoals ja, hoe gebeurt het slapen gaan eigenlijk? Ook is het kind overdag heel stilletjes, heel suf, heel moe. Is er frequent ontwaken 's nachts? Hoe vaak of hoe regelmatig is de slaap? En er wordt vaak gevraagd naar snurken. Natuurlijk is de voorgeschiedenis van iemand altijd belangrijk en het medicatiegebruik ook, zeker bij patiënten met epilepsie. Wat kunnen we nog gebruiken? Dat is een polysomnografie. Dat is eigenlijk een slaapstudie. En dat is nu ook al belangrijk om te weten. Een slaapstudie meet onder andere
ademhaling, de luchtflow ter hoogte van de neus, meet het hartritme, meet een aantal hersengolven, maar is eigenlijk toch nog altijd een heel ander onderzoek dan een 24-uur CEG, wat dat de meeste ouders met kinderen met epilepsie wel kennen. Slaap is ook een deel psychologie, dus ook de context en de stressoren die aanwezig zijn op dat moment kunnen een belangrijke factor spelen. Dus het is ook altijd wel nuttig om iets meer over te weten of na te vragen. En dan wou ik eigenlijk een paar slaapproblemen toelichten die je bij normaal ontwikkelende kinderen hebt, maar die we eigenlijk ook zien bij kinderen met een ontwikkelingsproblematiek en die daar vaak vergeten worden. Als we nu meer weten over het normale slaappatroon, dan is het eigenlijk normaal dat je na elke diepe slaap een beetje minder diep slaapt. En soms kun je daar ook een keer in wakker worden, vooral tijdens je remslaap, die heel oppervlakkig is. En eigenlijk wordt de gemiddelde mens 2 tot 6 keer ongeveer een beetje wakker tijdens de nacht en gaat dan terug inslapen. Dat inslapen is iets dat jonge kinderen moeten leren en dat leren ze gewoon tussen 3 en 6 maanden. Dat zijn de kinderen waar je zegt, ze wenen, we geven de tut en ze slapen terug in, ze vallen terug in slaap. Dat is die normale arousal. Nu zijn er kinderen die dat niet zo makkelijk leren en waar dat ze bijvoorbeeld een bepaalde associatie nodig hebben om terug in slaap te vallen. Denk maar aan mensen die 's nachts met hun kinderen rondlopen om ze terug te laten inslapen. Dat kind wordt daaraan gewoon en die heeft die associatie nodig om terug tot die diepe slaap te geraken. Een ander slaapprobleem dat we vaak bij grotere kinderen zien, is het uitstelgedrag. Dat zal iedereen wel bekend zijn. We moeten toch nog eens gaan drinken, we moeten toch nog eens gaan plassen, we hebben toch nog iets anders nodig voordat ze eigenlijk willen gaan slapen. En je hebt dan de heel hardnekkige die de combinatie van de twee doen. En dat zijn eigenlijk gedragsmatige problemen meer die je met specifieke gedragstherapieën dan kunt aanpakken. En voor de baby's is het typische van laat ze even wenen of geef snel de tut terug en ga terug naar buiten. En ze zullen wel leren om zelf in te slapen, maar vermijd de associaties. Wat is nog een slaapprobleem dat we kunnen zien? Dat is een parasomnie. Dat komt ook voor bij gezonde kinderen, maar komt toch ook meer voor bij kinderen met ontwikkelingsproblemen, zeker ontwikkelingsproblemen met belangrijke impact op het centraal zenuwstelsel. Een parasomnie is eigenlijk voorkomen van abnormale verschijnselen of gedragingen tijdens de slaap. Best gekend is het slaapwandelen. Die kinderen hebben in de regel een normale slaapstructuur. Er zit vaak wat genetica in, vaak een moeder of een vader die dat vroeger ook deed. En je kunt kenmerken van waak tijdens de slaapfase hebben. En dat noemen ze een sleep state dissociation. Dat wil eigenlijk zeggen een slaapwandelaar. Normaal gezien, als je in slaap valt, wordt je motoriek geïnhibeerd. En daar zit ergens een foutje in en de motoriek wordt niet geïnhibeerd. En zo zijn er zelfs mensen gekend die hun dromen kunnen uitvoeren. Ze dromen en ze kunnen doen wat dat ze dromen. Wat dat potentieel gevaarlijk kan zijn natuurlijk. Het feit dat dat nog zoveel voorkomt, dat die inhibitie toch af en toe eigenlijk fout loopt, dat zit waarschijnlijk in het feit dat dat iets is dat ook een evolutionair voordeel geweest is in het verleden. Want een aantal dieren kunnen ook hun motoriek verder zetten terwijl dat ze slapen. Bijvoorbeeld de slapende giraf. Dat is een voordeel, die kan rapper gaan lopen als er een leeuw komt. Of een dolfijn, die kan blijven zwemmen terwijl dat die eigenlijk slaapt, omdat die anders het risico loopt van te verdrinken. De meeste typische van de parasomnieën, en dit zijn degenen die in de diepe slaap voorkomen, dus dat is in het eerste deel van de nacht, zijn de confusional arousal of de pavor nocturnus. Dat zijn jonge kinderen die inslapen op een normale manier, maar plots kunnen ontwaken. En bij de hele kleintjes is dat vaak ontroostbaar huilen, gedurende soms een half uur. En 's morgens hebben die daar geen last van, geen weet van. En vooral de rest van het huis is wakker geweest en zij functioneren overdag normaal. De pavor nocturnus komt bij iets oudere kinderen voor en is heel gelijkaardig, maar kan er heel indrukwekkend uitzien. Een peuterkleuter die plots wakker wordt, roept, angstig is. En die kan er heel erg angstig uitzien met zweten, met roodheid ter hoogte van het gelaat, een heel snel hartritme. Dat kan een aantal minuten, maar soms toch ook langer duren, tot een kwartier, een half uur. En ook die kinderen zijn eigenlijk overdag niet moe, weten niet dat ze dat 's nachts doen. Maar natuurlijk is de omgeving ook wel wakker. Slaapwandelen, dat is een van de potentieel gevaarlijke. Je hebt kinderen die slaapwandelen en zelfs heel complexe dingen kunnen doen, zoals een deur open doen of een raam open doen. Dus daar moet altijd aandacht zijn voor risicovolle situaties.
En dan de nachtmerries, dat kent iedereen, de angstaanjagende dromen, komt vanuit de remslaap, meestal kortdurend. Ze denken dat dat waarschijnlijk een stuk emotionele verwerking is van wat er overdag is gebeurd, maar bij echte persisterende en terugkerende thema's, een nachtmerrie die altijd over hetzelfde gaat, moet er toch gedacht worden aan een onderliggend trauma. En dan heb je een aantal transitiefenomenen. En dat zien we toch, zeker die inslaapschokjes zien we ook bij kinderen met epilepsie heel frequent als ze komen voor het EEG. En dat zijn de korte trekkertjes in de armen en benen bij overgang van waak naar slaap. Is niet gevaarlijk en is eigenlijk voor volwassenen het gevoel dat je valt. En veel mensen hebben als ze in slaap vallen soms het gevoel dat ze in de put vallen of schrikken. En dat is eigenlijk dat fenomeen. En dan heb je nog de hoofdbonkers of de bodyrockers. Dat zijn kinderen die zo die ritmische bewegingen kunnen doen. 20% van de gezonde kinderen kunnen dat doen. Meestal ook jonge kinderen, meer bij jongens. En dat verdwijnt, dat is eigenlijk iets goedaardigs. Als we dan terug nadenken over epilepsie, dan zitten we soms daar al wel met een probleem. Als we kijken naar die parasomnieën, kinderen die roepen tijdens de slaap, die er angstig uitzien, die motorische activiteit vertonen, dat kan heel erg lijken op frontaalkwap aanvallen tijdens de nacht. Dus die differentieel diagnose is soms heel moeilijk. Er zijn een aantal verschilletjes als je ze zo langs elkaar ziet. Maar als we er niet uit geraken, is dat soms toch een reden om een EEG-studie te doen en te kijken wat gebeurt er nu eigenlijk. Dus zoals gezegd, frequent bij kinderen. Een link met een immatuur zenuwstelsel zeker, maar ook een link met kinderen met ontwikkelingsproblemen. En een tegenstelling tot wat mensen vaak intuïtief doen, dat is, we houden ze langer wakker en ze zullen wel beter slapen, moet je eigenlijk slaapdeprivatie vermijden. Dus extra slaap is vaak nodig. Denk aan kinderen die net naar school zijn beginnen gaan, die zijn vaak moe. En dan zie je die fenomenen, in de maand september zien we er zo meer, zien we die terug optreden. Of kinderen die van de kleuterschool naar het eerste leerjaar gaan en toch hun middagdutjes moeten overslaan, die hebben eigenlijk slaapdeprivatie en die doen het vaak meer. Therapie is meestal niet nodig. Een veilige omgeving bij slaapwandelen soms wel. En zeldzaam geven we toch eens iets medicamenteus, maar dan moet dat kortdurend zijn, omdat dat snel ook gewenning geeft. Als we dan wat meer in detail naar de ontwikkelingsproblemen gaan kijken. Ja, we hebben al gezien dat gezonde slaap eigenlijk een complexe neurologische functie is. Dat wil ook zeggen dat je eigenlijk een normaal zenuwstelsel nodig hebt, een normaal hersenstructuur, om de normale slaap te kunnen hebben. En dat is de reden dat kinderen met ontwikkelingsproblemen nog meer slaapproblemen hebben dan kinderen die wel een normaal centraal zenuwstelsel hebben. En natuurlijk is de negatieve impact op gedrag, emotie, maar ook cognitie nog zwaarder, omdat we in de wereld van kinderen met een ontwikkelingsproblematiek of epilepsie al zitten met een kind dat het moeilijker heeft met gedragsregulatie, met emotie en met cognitie. En ook aandacht, geheugen en leerprocessen kunnen daardoor verstoord worden. Er is een mooie meta-analyse van een studie gebeurd om te kijken, ja, hoe frequent zijn eigenlijk slaapproblemen bij kinderen met epilepsie. En dan zien we dat dat eigenlijk heel frequent is en dat de klassieke problemen die we net overlopen hebben, dat we die daar vaak tegenkomen. Ook de parasomnie met de moeilijke differentieel diagnose met epilepsie aanvallen. Maar dat we toch ook zien dat een tijd om in slaap te raken vaak langer is bij hun, dat ze vaker 's nachts wakker worden, dat ze vaker ook sleep disordered breathing hebben of OSAS, daar zal ik straks nog iets kort over zeggen. En ja, een groot vraagteken is daar, wat is eigenlijk het effect van al de medicatie dat we die kinderen geven? En veel kinderen, zeker met de refractaire epilepsie, staan vaak op polytherapie, op een combinatie van verschillende geneesmiddelen, wat het dan nog moeilijker maakt. Wat dat zeker zo is, als je echt slaap gaat opmeten met de slaapstudie en je maakt terug zo je slaapstructuur, het hypnogram, ik heb het hier terug gekopieerd, dan zien ze dat die kinderen niet alleen in slaapduur een tekort hebben, maar vaak ook een verminderde slaapefficiëntie. En daarmee bedoelen ze dat ze meer oppervlakkige slaap hebben en minder diepe slaap. En als je naar ouders luistert, dan is dat ook iets wat dat heel vaak gerapporteerd wordt. Dat die bij het minste wakker worden, dat die precies niet diep slapen, dat die 's morgens niet fit zijn, niet uitgerust zijn. En dat is waarschijnlijk voor een deel daaraan te wijten. En dan komen we aan een soort vicieuze cirkel en een beetje kip en ei, want wat is nu de oorzaak van wat? En eerlijk gezegd, het heeft allemaal invloed op elkaar en het is een hele moeilijke puzzel om helemaal te ontwarren. We weten dat de kinderen met epilepsie
andere hersenstructuur of een hersennetwerk hebben en dat die moeilijker hun slaap kunnen maken, hun slaap kunnen structureren. Maar anderzijds weten we ook dat als we slecht kinderen hebben met epilepsie die slecht slapen, dat dat dan hun epilepsie weer erger maakt. En zo geraken we dan eigenlijk in een vicieuze cirkel waar dat het heel moeilijk is om te weten ja, op welke manier kunnen we hier nu eigenlijk het beste op inspelen. Er was een hele goede vraag al vooraf gekomen van wat is nu het effect van slaap op die epileptische ontladingen en aanvallen. En dat is ook een heel goede vraag. Wat dat we wel weten, is dat we, als we naar lichte slaapstadium 2 kijken, dat we eigenlijk meer ontladingen zien. Dat we in diepe slaap, dan hebben we meer synchrone activiteit, dat onze epilepsie daar beter in spreidt. En dat we bij remslaap eigenlijk een beetje het tegenhouden van epileptische activiteit hebben. Dus het slaapstadium waar een patiënt zich in bevindt, is belangrijk voor het aantal ontladingen dat we kunnen zien. En dan de arousals of het ontwaken tijdens slaap, dat zijn ook de gevaarlijke momenten. En dat wordt vaak wel eens met het diepzeeduiken vergeleken. Het moment dat je in slaap valt en het moment dat je gaat ontwaken, dat zijn dikwijls heel gevoelige momenten voor patiënten met epilepsie om daar juist aanvallen in tegen te komen. Dan zijn er een aantal epilepsiesyndromen ook die een speciale relatie met slaap toch hebben. Denk maar aan de nachtelijke frontaalklapepilepsie. Dat is eigenlijk alleen tijdens de nacht. Een hele goede verklaring waarom dat is, hebben we eigenlijk niet. Als we dan bijvoorbeeld naar de Rolandes-epilepsie kijken bij kinderen, is dat ook zo. Kinderen met ESES, dat is een soort continue elektrische status tijdens de slaap, dus continu epileptische ontladingen tijdens de slaap, die hebben dat overdag niet. Dat is als ze inslapen dat beeld komt. En dat heeft dan ook een grote impact op het functioneren overdag. Dus daar is ook zeker een directe link met de slaap. En dan de adolescenten die juveniele myoclonepilepsie hebben, of GME, dat noemen ze wel eens het Cinderella-syndroom, want die zijn zeer gevoelig voor slaapdeprivatie. Dus dat zeggen ze, die moeten voor middernacht thuis zijn en in hun bed kruipen, want als die slecht slapen of te kort slapen, dan hebben die een hoog risico om 's morgens dan een grote aanval te doen. En dan een moeilijke, wat is het effect van antiepileptica op slaap? Dat is een hele goede vraag. En als je kijkt naar de studies die erover gedaan zijn, zijn dat eigenlijk tot nu toe vaak heel slecht uitgevoerde studies. Het is misschien een heel kleine tabel om te tonen, maar ik zal u het belangrijkste vertellen. Een redelijk sterk argument hebben voor carbamazepine of tegretol, dat eigenlijk uw diepe slaap verbetert. Dat hebben ze gezien in gezonde volwassenen en dat hebben ze ook gezien bij patiënten met epilepsie. Dus dat lijkt wel zo te zijn dat misschien een medicijn is dat toch voor de slaap eerder positief kan zijn, zeker kinderen die voor onvoldoende diep slapen. Wat dat we ook weten is bij Keppra of de levetiracetam, dat we dat daar eigenlijk niet zien. Daar hebben we minder diepe slaap en daar hebben we meer van de N2-slaap of meer van de oppervlakkige slaap. En dat zijn ook waardevolle studies geweest, ook bij gezonde volwassenen en patiënten met epilepsie. Dus dat is wel betrouwbare informatie. Als we naar andere antiepileptica kijken, dan is de evidentie veel, veel zwakker, omdat heel veel patiënten op multiple medicamenten staan of andere problemen erbij hebben, zodat we eigenlijk misschien al een indicatie hebben in welke richting dat het kan gaan, maar nog helemaal niet zeker zijn wat het effect is op de slaap. En dan hebben we natuurlijk andere epilepsiebehandelingen. Wat doet dat dan voor je slaap? Bij de chirurgische behandelingen zien we dat de slaap eigenlijk vooral verandert als de chirurgie succesvol geweest is en de aanvallen stoppen. Dus daar is de chirurgie zelf misschien niet zo belangrijk voor de slaap, maar wel het effect op de epilepsie. Als we dan kijken naar een vagusstimulator, dan zien we dat we daar toch ook een klein beetje meer diepe slaap in hebben. Dus zou misschien toch wel positief kunnen zijn. Maar er zijn ook studies die dat verschil niet hebben teruggevonden. De klasses van de studies, of de wetenschappelijke waarde, is ook niet zo heel hoog. En de patiëntengroepen zijn allemaal heel klein. Dus misschien, maar nog niet helemaal duidelijk. En als we dan kijken naar ketogeen dieet, dan zien we dat ze toch ook iets makkelijker slapen, iets meer remslaap hebben. En daar is ook wel wat evidentie dat ze overdag fitter zijn, alerter zijn en minder somnolent dan kinderen zonder ketogeen dieet. Maar ook daar maar het begin van evidentie, maar nog niet heel sterk.
hoe gaan we dat dan moeten aanpakken? Want ja, het is nog ingewikkelder dan onze eerste vicieuze cirkel. We hebben aanvallen, we hebben slaap die gefragmenteerd is, maar nu geven we er nog medicamenten bij. We hebben sowieso al meer slaapstoornissen, omdat ons zenuwstelsel niet helemaal intact is. We zien overdag dat de kinderen soms minder functioneren. We zien dat de slaap ook een slecht effect zal hebben op leren en gedrag, want we weten dat dat kan. Maar dat vinden we heel moeilijk om te ontwarren met al de andere factoren. En wat zeker is, is dat dat leidt tot een reductie in quality of life, zowel van de kinderen zelf als van degenen die ervoor moeten zorgen. Dus we weten dat zeker de kinderen met polytherapie, de refractaire epilepsie, een zeer kwetsbare groep is, dat hebben we geleerd. We weten dat er zeker invloed is van een verstoord slaappatroon op interrectale afwijkingen, maar ook aanvallen en andersom. En de impact van medicatie, dat is toch nog een groot vraagteken. En om nu naar de tekening even te kijken, dat is een spinnenweb, een normale spin die een mooi web gemaakt heeft. Maar als je dan ziet, als je die cafeïne geeft of chloralhydraat, dan bakt die er toch niks van. Dus ik ben niet zo zeker dat alle medicatie die wij geven, die goed is voor epilepsie, wel zo goed zal zijn voor de slaap. En dan, dat is ook nog een belangrijke, hebben we het effect van comorbiditeiten. Veel kinderen met ontwikkelingsproblemen en epilepsie hebben daarbij nog kenmerken van ADHD, autisme, cerebral palsy. Dat kan afhankelijk van de oorzaak daar allemaal bij voorkomen. En daar zal ik er misschien nog een paar toch ook even van toelichten. Over ADHD weten we met slaap al iets meer. Er is zeker een associatie met restless legs of zo, het rusteloze benensyndroom, wat ook bij volwassenen voorkomt. Er is ook een associatie met delayed sleep phase. Dat zijn zo die adolescenten die pas om 2 uur in hun bed kruipen en dan een gat in de dag slapen. En we weten ook dat stimulantia en slaap niet goed samengaan. Hè. Als we veel relatine geven s'avonds, dan gaan de kinderen niet in slaap geraken en gaan ze niet goed slapen. En daar, als we dan gaan nadenken over hoe zou dat allemaal samenhangen, dan denken we dat in de dopaminerge stofwisseling daar ergens, dat dat een gemeenschappelijke factor is. We weten dat die ook belangrijk is voor ons waaksysteem. En daar is ijzer een belangrijke transporter van. Dus daar wordt wel eens geprobeerd door middel van extra ijzer, bijvoorbeeld rusteloze benen, maar ook ADHD'ers die slecht slapen, hun slaappatroon te verbeteren. Als we dan kijken naar slaap en autisme, wat dat ook zeer frequent is bij kinderen met epilepsie, dan zien we dat slaapproblemen puur bij ASD al van bij 50-80% van de kinderen afhankelijk van de studie voorkomt. En daar weten we wel al dat kinderen met autisme ook zonder epilepsie een andere slaapstructuur hebben en dat die vele episodes kunnen hebben van moeilijk inslapen of doorslapen, te vroeg ontwaken. Daar is zeker ook een associatie met gedragsproblemen, hè, moeite om zichzelf af te sluiten, om tot rust te komen, frequent voorkomen van angsten. Maar daar lijkt toch ook een verstoring te zijn in het melatoninesysteem, waar dat de gevoeligheid van de melatonine-receptoren wel lijkt afgenomen te zijn. En denken we dat ook de monoaminerge pathways belangrijk zouden kunnen zijn. En dan slaap bij kinderen met cerebral palsy. Daar zien we de eerste jaren zo die typische gedragsproblemen die hebben gehad. Maar dan zien we toch dat bij kinderen en jongvolwassenen ook een heel hoog percentage voorkomt van zowel in- als doorslaapproblemen. En dat dat toe kan nemen met de leeftijd en met het motorisch functioneren. Dus hoe zwaarder aangetast, vaak hoe zwaarder ook de slaapproblemen. En hier zitten we zeker in een multifactoriële wereld. Daar zijn heel veel belangrijke dingen die we moeten bekijken. De epilepsie en de nachtelijke aanvallen, uiteraard. En dan sensorisch niet onbelangrijk. De kinderen die slecht zien, die hebben waarschijnlijk ook een slechte melatonine-regulatie. Kinderen die slecht horen. Kinderen die daarbij luchtwegproblemen of reflux hebben, wat dat toeneemt als je ze plat in hun bed legt. Musculoskeletale problemen, daar kunnen soms pijnproblemen bij zijn. Het niet kunnen van positie veranderen, 's nachts een slechtere temperatuurregulatie met veel zweten. Dat kan daar allemaal van belang zijn. En deze heb ik erin gestoken om, die mogen we eigenlijk niet vergeten, dat is OSAS, dat is eigenlijk het obstructief slaapapneesyndroom. Dat heeft bij normale kinderen al een piekincidentie rond 2 tot 8 jaar. Dus zeker ook iets dat op leeftijd kan voorkomen. We kennen dat natuurlijk van de meer obese volwassen mannen, maar komt zeker ook bij kinderen voor. Een deel
van de factoren daar is structureel. Dat is iets waar we iets aan kunnen doen. Hè. Obesitas of grote amandelen, hè, tonsillaire hypertrofie. Maar als je dan kijkt naar ook de spiertonus, kinderen met cerebral palsy zijn daar ook het risico voor. En daar kunnen nog andere factoren in zijn. En ook medicatie is daar zeker belangrijk. Als we bijvoorbeeld benzodiazepines geven, hè, de slaapmiddelen type Temesta of Frisium, dan gaan we die kinderen een tonus van hun bovenste luchtweg nog lager maken. En dan kan dat weer een factor zijn die meespeelt in het ontwikkelen van OSAS. De symptomen daarvan zijn snurken, meer dan 3 nachten per week, ademen met open mond. En ouders kunnen soms echt de apnees zien 's nachts. En de kinderen liggen vaak met een heel uitgestrekte hals in hun bed. En dat is een van de moeilijkheden. Dat komt waarschijnlijk ook meer voor dan wat we tot nu toe gemonitord hebben. Maar om naar een goede diagnostiek te doen, moet je echt een slaapstudie doen. Wat dat ook niet zo makkelijk is. En dan moet je een saturatiemeting 's nachts doen met de CO2-registratie, de ademhalingsbewegingen meten. En dat zijn heel veel sensoren dat een kind dan moet verdragen voor een nacht en daarmee slapen om daar echt een diagnose in te kunnen stellen. Ik denk zeker voor kinderen met een multiproblematiek dat er eerst goed moet nagedacht worden over wat kunnen we daarvan leren. En als dat klinisch al duidelijk is dat er een groot probleem is, en dat is bijvoorbeeld een kind met grote tonsillen, kan er ook voor gekozen worden om daar eerst al iets aan te doen. Als dat iets is wat met een slaaphouding kan verbeterd worden, is dat ook goed. Want in de extreme gevallen komt er dan een nachtelijke ventilatie bij als je dat niet behandeld krijgt. En dat is natuurlijk een enorme bijkomende zorg voor zo'n kind en ook zijn familie. Wat kunnen we wel al doen? Het is niet zo gemakkelijk, maar er zijn een aantal dingen die we wel altijd al kunnen nakijken. De slaapomgeving is heel belangrijk. Het type bed kan van belang zijn. De juiste temperatuur, geluid en licht. Een slaapschema is altijd goed. Regelmaat helpt om de interne klok juist te zetten. Een goed avondritueel en dan aandacht voor fysiologische cues. Daar komen we nog op terug. Dus eigenlijk door een routine, eigenlijk het eigen biologisch ritme versterken door daarop in te spelen met een aantal externe factoren. Je kunt dat wat vergelijken met conditioneren. Over het bed, ja, een aangepast bed is belangrijk. Hoogstand bij reflux, de juiste matras. Zorgen dat de kinderen die makkelijk zweten ook voldoende ventilatie hebben. Kinderen die vaak schrikken van hun eigen bewegingen of die heel gevoelig zijn voor de minste prikkels, die slapen vaak beter als je verzwaarde dekens of een gefixeerde slaapzak kunt gebruiken. En dan de slaapplaats kan belangrijk zijn. Dat moet natuurlijk een rustige omgeving zijn. De ene heeft bij angsten bijvoorbeeld graag wat meer verlichting. Eigenlijk voor het biologische systeem is het beter van het zo donker mogelijk te maken voor de eigen melatonineproductie. Een stimulusarme kamer, zeker kinderen met cerebral palsy kunnen daar veel deugd van hebben. En soms het gebruik van witte ruis. Dat wil eigenlijk zeggen dat je bijvoorbeeld zo een toestel gebruikt dat wat achtergrondgeluid maakt, muziek maakt of ruis maakt, om dan de stimuli die toch nog in de stille kamer kunnen komen, een klein beetje te overdekken. En dat noemen ze thalamocortical gating. Dat wil eigenlijk zeggen, kinderen die overdreven gevoelig zijn voor de minste prikkel, door middel van die ruis eigenlijk een deel van die prikkels toch nog bijfilteren. Een regelmatig slaap- en waakritme, dat spreekt voor zich. En soms is echt wel extra slaap overdag of langere nachtslaap nodig. We hebben gezien dat de slaapefficiëntie bij kinderen met epilepsie niet zo goed is. We hebben ook gezien dat slaapdeprivatie een aantal andere problemen kan geven. Dus er zijn ook kinderen die gewoon meer moeten slapen. En dan een goed avondritueel, dat is altijd goed. En daarbij aandacht om slaapassociaties te vermijden. Dus zorgen dat het kind geen bepaalde handeling die niet vol te houden is op termijn nodig heeft, want dat is moeilijk om vanaf te geraken. En eigenlijk zo de normale ritmes versterken. Fysiologische cues zeggen ze, ja, activiteit en maaltijden. Dus zorgen dat de meeste voedingen overdag zijn, de meeste activiteit overdag is. Dat zal meestal wel lukken. En er zijn ook auteurs die zeggen dat een warm bad voor het kan helpen, omdat je daarmee de temperatuur drop eigenlijk voordat je gaat slapen nog kunt versterken. Natuurlijk is er ook onderzoek naar therapie, maar daar, zoals gezegd, is nog heel weinig over gekend. Wat wordt wel eens gebruikt, zoals gezegd, dat ijzersubstitutie, zeker bij kinderen die een ijzertekort hebben, en ze mikken toch op een iets hogere ijzerreserve bij kinderen met rusteloze benen die ook ADHD hebben, met kinderen met autisme. Kan dat mogelijk een positief effect hebben.
Melatonine is iets wat we wel nog gebruiken, zeker voor kinderen met visusproblemen, omdat die hun endogene productie waarschijnlijk toch verstoord is, maar kan ook bij kinderen met epilepsie een gunstig effect hebben. Die Ramelteon, dat is eigenlijk ook iets in het melatoninesysteem, maar is in België niet beschikbaar, maar wel in Nederland. Is ook een slaapregulator, is daarmee vergelijkbaar. En dan de andere medicaties die ik nog ga tonen, dat zijn er eigenlijk die we gebruiken als we ze nu toch voor iets anders ook nodig hebben, dat we misschien daarvoor moeten kiezen als het kind ook slecht slaapt. Bijvoorbeeld clonidine, dat vermindert eigenlijk ook de bloeddruk. Dus bij iemand met een hoge bloeddruk zou dat iets kunnen zijn om ook de slaap te verbeteren. Gabapentin wordt soms ook bij epilepsie gebruikt. Kan eigenlijk bij lage dosissen ook de slaap verbeteren. Bij hogere dosissen zou het de slaap dan weer verstoren. Dus daar moet goed gekeken worden naar hoeveel. Dat is de Neurontin. En dan clonazepam, dat is rivotril. Dat is een type slaapmedicament. GABA-receptoragonist. En dat is iets wat dat wel gewenning geeft op termijn, maar wat dat we ook veel gebruiken in de epilepsiewereld, omdat het ook een goed antiepilepticum is. En dan zijn er zo de typische slaapmiddeltjes die iedereen bij de apotheker kan krijgen, maar daar zijn eigenlijk geen goede studies bij kinderen die een of ander nut tonen. Wat dat wel vaak gebruikt wordt, is trazolan, dat is trazodone. Dat is eigenlijk een soort antidepressivum. Daar is subjectief het gevoel dat dat wel werkt en dat wordt ook gebruikt in de praktijk, maar is eigenlijk geen studie over. En dan zijn er nog een aantal andere dingen, zoals antidepressiva of antipsychotica. Als er moet gekozen worden naar bijvoorbeeld een gedragstherapie bij een kind dat ook slecht slaapt, dan kan dat van belang zijn te weten dat die middelen, of dat daar middelen bij zijn die ook de slaap kunnen verbeteren, mocht dat een probleem zijn. We hebben al veel bijgeleerd, maar we hebben ook al veel gezien dat we nog niet weten. Dus wat hebben we eigenlijk nog nodig? We zouden moeten makkelijker kunnen thuismeten, want niemand gaat graag naar het ziekenhuis voor nog eens een extra onderzoek voor de slaap. En er is al wel wat op de markt zelfs om slaap te monitoren, maar we moeten dat beginnen gebruiken, denk ik. En wat hebben we zeker ook nodig? Dat zijn eigenlijk goede medicatiestudies, om te kijken waar kunnen we nu eigenlijk slaap mee verbeteren en wat is de impact van die medicaties ook op de aanvallen bij kinderen met epilepsie en op hun functioneren overdag, op hun cognitie, het bijleren op school. Wat dat we wel aan het doen zijn, dat is een studie in UZ Leuven. Dat wordt gedaan door onze PhD René Proost. En de focus daarvan is al kijken naar slaapproblemen bij kinderen met refractaire epilepsie. We hebben gezien dat dat de meest kwetsbare groep is. We gaan werken met vragenlijsten, maar ook we gaan slaapparameters opmeten bij kinderen die voor EEG komen, dus we hoeven dan niet extra te komen. En we zijn tegelijk aan het kijken of dat we een eenvoudig toestel kunnen gebruiken om een deel slaap te monitoren in de thuissetting. Dus om te besluiten, ja, we weten dat slaapproblemen frequent zijn. Ze zijn zeer belangrijk bij kinderen met epilepsie en ontwikkelingsproblemen. Er is een heel complexe relatie tussen slaap en epilepsie. De basis is sowieso een goede slaaphygiëne en ja, weten hoe dat het eigenlijk een klein beetje in elkaar zit, omdat dat kan helpen om te weten hoe je het moet aanpakken. Over medicatie hebben we echt weinig, te weinig gegevens en is er zeker nood aan meer onderzoek. En om te eindigen had ik daar een foto bij gezet van mijn jongste dochter om te tonen dat niet iedereen, als je het dan echt weet hoe dat het zou moeten, dat dat nog geen reden tot succes is, want zij sliep ook niet. Allemaal heel hartelijk dank voor je aandacht en ik heb zeker nog tijd voor vragen. Oké, dankjewel professor Jansen. Ik denk dat we heel veel informatie gekregen hebben met die toelichting. Ik heb vooral inderdaad onthouden hoe complex het probleem is, zeker ook bij kinderen met medicatieresistente epilepsie, omdat we eigenlijk niet meer goed weten wat is oorzaak en wat is gevolg. Dat is hetgeen wat ik er een beetje van onthoud. Er zijn ondertussen een paar vragen binnengekomen die we misschien even gaan overlopen. Ik zal misschien van onder beginnen. Patricia die vraagt, onze dochter geeuwt veel in haar slaap, vooral in het begin van de avond. Is er een verband met epilepsie? Dat is een heel goede vraag. Wel, als we nu over iets nog minder weten dan slaap, is het geeuwen, denk ik. Dat is een heel gekke reflex die van heel diep uit de hersenen komt. Het is eigenlijk geen,
geen corticaal fenomeen. Dus in die zin zou ik zeggen dat het niet direct gelinkt is met epilepsie. Maar waarom dat de ene meer geeft dan de andere, dat weet ik ook niet. En er is ook een belangrijke gedragsinductie. Als je iemand ziet geven, dan geeft iemand anders terug, zal ik maar zeggen. Dus nee, ik denk geen verband met epilepsie. Maar waarom dat zij dat veel doet, ik zou het niet weten. Oké, okay. Treffend inderdaad, want ik heb al gezien dat soms bij als een aanval stopt, dat er ook geheeld wordt. Maar ja, ik begrijp dat dat heel moeilijk is om daar iets over te zeggen. Een volgende vraag komt van Christine. Destijds werd ons gezegd dat onze dochter omwille van haar epilepsie-syndroom geen remslaap heeft. Wat zijn de consequenties daarvan voor de toekomst? Dat is een goede vraag. Nu, ik zou niet durven zeggen dat zij geen remslaap heeft. Ik denk dat die waarschijnlijk ook moeilijk terug te vinden is. Dat is een ander probleem dat we hebben bij kinderen met moeilijke epilepsie of epileptische encefalopathieën. Dat is dat die hun slaapgolven 's nachts, zal ik zeggen, zodanig verstoord zijn door epilepsieactiviteit, dat je die slaapstadia zeer moeilijk kunt herkennen. Als je echt remslaap wilt meten, moet je ook oogbewegingen en andere dingen meten. Dus dat je eigenlijk echt een uitgebreider slaaponderzoek moet doen. En dan gaat het waarschijnlijk wel terugvinden. Dat is, het zal zeker niet op een normale manier aanwezig zijn bij iemand met belangrijke epilepsie. Maar ik denk wel dat het er zal zijn. Oké, okay, duidelijk. Kan CBD-olie helpen bij betere slaap? Want we hebben daar zo'n lijst over lopen. En ondertussen blaft de hond hier. Dat hoort er ook bij. Onze excuses. Dat was niet voorzien, maar kijk. Kan CBD-olie helpen bij betere slaap? Bij mijn weten niet bestudeerd. En CBD-olie is sowieso een moeilijk product, want in die meeste olies zit zowel CBD als THC. En voor zover dat ik in de medicatiestudies die ik heb doorlopen voor deze presentatie heb gezien, is er eigenlijk nog geen studie over CBD en slaap. Ook niet bij gezonde personen. Dus onbekend, denk ik. Mm-hmm. Ja, dus inderdaad nog niet genoeg informatie over. Treedt er ook gewenning op bij het gebruik van melatonine, vraagt Anneleen. Nee, dat denk ik niet. Omdat dat eigenlijk... Ja, ofwel maak je het zelf, ofwel substitueert je het. Maar het is niet dat je altijd hogere dosissen moet nodig hebben. Bij de benzos is dat zeker wel zo. De producten zoals Frisium en Rivotril, dat je daaraan gewoon kunt worden. Ook de typische slaappilletjes word je aan gewoon. Maar melatonine niet. Dat is eigenlijk een heel ander type van product, zal ik zeggen. Ja. Oké, dat is wel al ergens een geruststelling. Want ja. Tenzij ik mij vergis, maar dat wordt toch nog wel behoorlijk wat voorgeschreven, denk ik, hè? Die melatonine. Toch ja, omdat het ook, omdat het veilig is en omdat het geen nevenwerkingen heeft, gebruiken we het wel makkelijk. En naar mijn gevoel, maar dat is ook niet wetenschappelijk natuurlijk, bij een aantal kinderen werkt het fenomenaal goed en bij een aantal kinderen lijkt het echt niks te doen. En ik raad mensen ook altijd aan om te proberen de eigen melatonineproductie aan te wakkeren, zal ik maar zeggen, door ook als kinderen overdag slapen, ze vooral in meer licht te laten liggen, van ze 's nachts in het donker te laten slapen en van 's morgens het voldoende licht te maken als ze moeten opstaan, opdat ze zouden ja, dat eigen bioritme een klein beetje terug zouden krijgen. Mm-hmm. Oké, okay. Dat is een goede tip. En Nathalie die zegt, mijn zoon heeft corticale dysplasie. Is het bekend dat dit een directe link kan hebben met slaap en aanvallen? Kinderen met corticale dysplasie doen niet meer nachtelijke aanvallen dan overdag, bij mijn weten. Dat zijn dikwijls heel kleine zones. En dat zijn kinderen met epilepsie waar de slaapstadia meestal bewaard zijn. Nu is het wel zo dat ook bij dat type epilepsie slaapdeprivatie toch wel lijkt aanvallen uit te lokken. Dus ook kinderen met een corticale dysplasie en daardoor epilepsie kunnen wel door slaapdeprivatie een keer problemen hebben. Oké. Katrien die zegt, mijn zoon heeft ADHD en heeft in de zomervakantie zeer veel geslaapwandeld. Moet ik mij daar zorgen over maken dat hij bijvoorbeeld onderliggend epileptische activiteit heeft? En de dame zegt nog, hij neemt Relatine om 8 uur en om 12 uur. Ja, dus Relatine om 8 en om 12 lijkt mij een normaal schema. Als hij
veel slaapwandelt, is het, en er is niks anders anamnestisch bij wat mij verontrust, doe ik daar niet direct een slaaponderzoek bij om te kijken of er sprake is van epilepsie. Als er slaapdeprivaties, kan dat toenemen. Dus ik weet niet of dat hij misschien in de zomervakantie veel gedaan heeft of minder geslapen heeft, maar dat zou een reden kunnen zijn dat je het dan juist meer gezien hebt. Sommige kinderen blijven in de zomer langer op en slapen wat minder. De structuur is wat minder strikt in veel gezinnen. En dat kan leiden tot slaapdeprivatie en dan wel meer parasomnieën. Maar er kan natuurlijk met het volledig uitvragen van het fenomeen vaak nog wel een verschil gemaakt worden of het toch om epilepsie zou kunnen gaan of niet. En of we het moeten nakijken of niet. Oké. Ik had die misschien daarnet moeten gesteld hebben, ook deze vraag, toen we over de melatonine bezig waren. Want er is iemand die vraagt, worden kinderen door het gebruik van melatonine ook moe overdag? Nee, omdat dat zo lang niet werkt. Dus je moet dat echt geven voor het slapen gaan en tegen de ochtend is dat uitgewerkt. Dus als het goed werkt en ze slapen effectief beter, zouden ze overdag fitter moeten zijn. Maar meer vermoeid zou niet mogen. Oké, dan is er wellicht een andere oorzaak. Ankie die vraagt, of die zegt, zo'n lange vraag. Onze dochter van net 17 met epilepsie, die heeft al jaren behoefte aan extra slaap in de namiddag. Na slaaponderzoeken, 10 en 6 jaar geleden, is vastgesteld dat zij geen idiopathische hypersomnie heeft, maar een biologische langslaper is. Zij viel tijdens de onderzoeken overdag wel 4 van de 5 keer in slaap. Heeft u tips om het slaapschema te proberen aan te passen? Ja. Dat hangt een beetje van het slaapschema af natuurlijk. Als zij normale hoeveelheid uren nachtslaap heeft, dan lijkt zij toch abnormaal veel slaap nodig te hebben. Dat is natuurlijk een verdeling, dat is een Gausscurve. Je hebt mensen die veel slaap nodig hebben en mensen die weinig slaap nodig hebben. Zij zou op haar leeftijd wel moeten in staat zijn van dat in ene blok te doen. Dus dat is een beetje vreemd dat ze dan in de namiddag nog slaapt en dan 's nachts ook nog slaapt. Als er een probleem is van te laat in slaap vallen, dan proberen we wel het slaapschema zo aan te passen dat ze vroeger kunnen inslapen, maar dan moet de overdagslaap weggewerkt worden. Maar dat is iets eigenlijk om toch wel eens te bekijken, denk ik. Ja, dus ik begrijp, tips zijn niet zo makkelijk te geven. Eigenlijk is wat beter onderzoek, allee, wat duidelijker, grondiger onderzoek nodig. Je kunt er eigenlijk anamnestes dikwijls nog heel veel uithalen. Dus ik wil zeggen, een gewoon consultatie kan dikwijls al heel veel ophelderen en soms het bijhouden van een slaapdagboek gedurende een aantal dagen of weken, dat kan ook heel inzichtelijk zijn voor degene die er een uitspraak over moet doen. Of dat nu die idiopathische persoon niet uitgesloten is, dat durf ik ook niet zeggen. Dan zou ik moeten de onderzoeken bekijken. Want het is toch wel echt... 17 jaar is groot om overdag te slapen. Mm-hmm. Ja. Nathalie die vraagt of bij Depakine, we hebben daar die tabel gezien van mogelijke problemen, slaapproblemen bij antiepileptica. En de dame vraagt of bij Depakine een slaapproblematiek bekend is. Depakine geeft klassiek wel wat meer nervositeit in het begin van de therapie. En dan zijn kinderen die soms wat minder slapen. Maar ik heb ook kinderen die vermoeid zijn van Depakine. Dus het is ook heel erg kindafhankelijk. Wat het juist op de slaapstructuur doet, ik heb die er niet uitgehaald, omdat die evidentie van die studies zeer laag is allemaal. Het is vooral van Keppra en Tegretol dat we iets van waarde hebben van Depakine, is dat toch allemaal veel zwakker. Dus wat het doet op je slaapstadia, eigenlijk weten we dat niet goed. Ja, oké. Okay. Zoals nog veel dingen een mysterie zijn. zoals vaak bij epilepsie. Misschien daaraan gekoppeld een andere dame die vroeg of die tabel, waar we het nu net over hebben, hè, waar antiepileptica in staan, en slaapproblematieken eventueel, is die ergens te raadplegen, wordt gevraagd. Oh, ik heb die tabellen gehaald uit de papers waar ik de referentie van bijgeplakt heb. Dus je kunt kijken, veel van die artikels zijn ook gewoon op internet beschikbaar. Ik haal die via het systeem van het ziekenhuis eraf natuurlijk, dus ik heb op iets meer toegang, maar veel zijn ook daar toegankelijk. Nu, de presentatie wordt gedeeld, dus je mocht ze ook delen, ze mag ze hebben. Maar ze kan altijd eens kijken of dat ze het paper dat eronder vermeld staat kan terugvinden via Google. Oké, goed, inderdaad, alles wordt
gedeeldheid, dus zullen we ja. zeker terugvinden. Sigrid, zeg ik het goed? Ja? Sigrid, die zegt, onze dochter van 6 met Rolandische epilepsie, die onder controle is met medicatie, die heeft grote concentratieproblemen. Is dat enkel te wijten aan de slaap of heeft de medicatie hier een grotere invloed op? Moeilijk om dat te zeggen, denk ik. Nee, die grootste factor, denken we, is de epilepsie. Want ook kinderen zonder therapie hebben meer schoolproblemen overdag. Dus de term benigne Rolandus is niet altijd zo benigne. Je kunt daar toch wel wat school- en aandacht- en concentratieproblemen van de epilepsie zelf hebben. Het is gelimiteerd in tijd, dus dat gaat ook weer voorbij en dat zal wel wat verbeteren. Maar ik denk, de sterkste link is de epilepsie. De medicatie zit er vaak voor een stukje tussen, maar is heel dikwijls niet het hele verhaal. Oké. Toch de epilepsie, de eeuwige boosdoener. Ja. helemaal in het begin zei iemand, toen u over een tut sprak, blijkbaar, ja, maar het gebruik van een tut, is dat dan geen slaapassociatie? Dat is nog één die te aanvaarden is, denk ik, tot de leeftijd van 3 jaar. Ja, ja, maar dat is eigenlijk waar. Maar dat is natuurlijk iets, als ze wat groter zijn, pakken ze die tut zelf, dus dan heb je daar geen last van. En als ze klein zijn, is dat een makkelijke, snelle troost om dan niet de aandacht op jezelf te trekken en terug de kamer te kunnen verlaten bij baby's die niet slapen. Ja. Maar eigenlijk is het wel een slaapassociatie. Oké. Er zijn ook nog via een ander kanaal vragen binnengekomen. Is er een evidentie voor een relatie tussen epilepsie en of antiepileptica en problemen met zindelijkheid 's nachts? Dat is een goede vraag, want als je de bijsluiter van Depakine leest, staat dat daar wel in, dat ze kunnen bedplassen. Dus ja, misschien wel. Ik denk ook als je medicatie van het type frisium geeft, dat soms de diepe slaap verstoord is en dat je ook wel ja, je waaksysteem mee onderdrukt. Dus het moment dat je eigenlijk, dat je klok zegt, nu moet je gaan plassen, dat je die onderdrukt en dat er daarom meer nog bedplassen voorkomt. Ik denk wel dat dat kan. Ja. Oké. Iemand vraagt of er hulpmiddelen zijn om de slaap te monitoren. Goede slaapmonitoring nog te weinig, hè, denk ik. Wat dan nu zo wel gebruikt wordt, je kunt dat bijna op een smartphone of op een horloge zetten, zijn actigrafieën. Dan kun je zien hoeveel dat er bewogen is in de slaap. Dus dat kunnen we veronderstellen dat de momenten dat ze, quasi, dat ze niet bewegen, dat dat slaapmomenten zijn. En als je heel veel beweging gehad hebt, dat dat waakmomenten zijn. Bijvoorbeeld bij kinderen ja, die je niet een hele nacht kunt observeren zelf, kan zo'n actigrafie wel al iets aangeven van ja, zoveel heeft hij gewoeld, zal ik maar zeggen, en zoveel heeft hij geslapen. Natuurlijk kun je in je slaap ook wel wat bewegen, dus dat is niet 100% sluitend om te weten ja, welke slaapstadie heeft hij hier gehad. Maar om zo je totale slaaptijd iets van te weten, kun je dat wel gebruiken al. Maar ik denk dat we nog betere manieren moeten hebben om eigenlijk ook slaapstadia er te kunnen uithalen, om dan te kunnen kijken in een thuissetting, wat doet nu mijn medicatieverandering bij deze patiënt op zijn slaap? Ja, maar dat is allemaal ook toekomstmuziek, denk ik. Ja, nu, ik denk die actigrafieën en zo, dat groeit wel. Hè. Er is heel veel interesse in van die biomonitors. Dus ik hoop dat we daar voor onze patiënten en kinderen met epilepsie, dat we daarvan gaan kunnen profiteren, dat er veel interesse is in het ontwikkelen van die sensoren en dat we daarvan kunnen meepikken. Hè. Dat zal voor het grote publiek zijn en wij zijn dan goed af dat ze het eindelijk eens maken. Hè. Ja. Lisbeth die zegt, mijn dochter heeft meestal aanvallen tegen de ochtend, rond 6-7 uur. Heeft dit te maken met haar slaappatroon of eerder met de medicatie die dan bijna uitgewerkt is? Dat is ook een hele goede vraag. Hè. Er zijn zeker epilepsieën, als je meer richting het ontwaken gaat, die dan actiever worden. Maar ook onze medicament die we s'avonds geven, ja, we geven normaal 3 keer per dag en uw nacht is het langste stuk zonder, hè, dus de 2 kunnen. Maar er zijn afhankelijk van het type epilepsie, zijn er zeker types die altijd in de ochtend voorkomen en ook met medicatie, ondanks de medicatie, toch in de ochtend blijven voorkomen. Daar is minder diepe slaap, dus daar hebben we die lichtere slaap, waar dat toch meer ontladingen kunnen gezien worden. Oké.
kan Boyka, denk ik, die zegt kan onvoldoende slaap epileptische aanvallen veroorzaken. Uitlokken. Ja. Uitlokken. Ja, bij iemand met epilepsie zeker uitlokken. En dat is eigenlijk ook een dubbele vraag, want iemand zonder epilepsie, en ze zeggen er zijn 10 keer meer mensen die ooit een epilepsieaanval doen, maar daarom de ziekte epilepsie niet hebben, die doen die uitgelokte aanvallen ook vaak na slaapdeprivatie. Dus er moet toch nog een link zijn. Maar vaak is de slaapdeprivatie de uitlokker. Dan hebben we toch gelijk, wij als ouders van kinderen met moeilijke epilepsie, om heel strikt te zijn qua slaappatroon. Als dat ik alleszins, even... denk ik. Ja, dat alleszins. Omdat je probeert, dat is gevoelsmatig, maar ouders hebben heel vaak gelijk. En je voelt aan dat dat schema belangrijk is voor een kind en daarom houd je daaraan. Je maakt het jezelf moeilijk, maar je weet dat je dat moet doen om een bepaalde reden. En je slaap is daar zeker een belangrijke in, denk ik. Ja. Loes vraagt nog, ik denk dat dat de laatste vraag is, want u bent bijna... we hebben heel veel vragen op u afgevuurd, denk ik. Dat mag, dat mag. Loes die zegt, onze dochter van 10, die een ontwikkelingsleeftijd heeft van 9 maanden, heeft bij veel wakker zijn 's nachts een goede, vrolijke dag, terwijl wanneer ze doorslaapt, ze meer verdriet heeft overdag. Kunt u dat verklaren? Dat is een moeilijke, hè? Want spontaan zou je het omgekeerde verwachten. Het andere wat ik aan denk is, ja, als hij toch een aantal keer wakker wordt 's nachts, heeft hij dan misschien meer normale slaapcycli gehad en voelt hij zich dan beter overdag. En de nacht dat ze doorslaapt, heeft ze misschien een abnormale slaap gehad en is ze overdag niet goed, hè? Dat zou nog kunnen. Excuseer, ik zie nog juist, en dan gaan we echt afsluiten, want we hebben nog 2 minuutjes. Dit is echt de laatste vraag. Wat is het effect van frisium op de slaapkwaliteit? Frisium specifiek durf ik niet zeggen, maar eigenlijk dat klasse van medicament, benzodiazepines, wat dat mensen ook veel nemen om te slapen in België, dat vermindert eigenlijk je diepe slaap. Dus dat is eigenlijk naar geheugenconsolidatie en zo niet het beste medicament. Maar we mogen daarbij niet vergeten voor kinderen met epilepsie dat frisium een hele sterke ontladingsonderdrukker is ook. Dus dat wij vaak horen, als er heel veel ontladingen zijn in de nacht, dat de slaap erg verstoord is. En als je met frisium die ontladingen wegneemt, dat ze eigenlijk beter slapen en 's morgens fitter zijn. Dus daar zit je terug in dat moeilijk systeem van... ja. Meer ontladingen wegwerken, betere slaap, maar we geven dan weer een medicament waarvan we weten dat onze diepe slaap misschien niet beter wordt. Dus dat is een heel moeilijke afweging en dat toont perfect hoe ingewikkeld dat de webinar was, denk ik. Inderdaad, ik denk dat we het hierbij kunnen afsluiten dat het echt een hele moeilijke, complexe materie is en dat het een zoveel invloed heeft op het ander. Oké, ik sta er nog op om u hartelijk te bedanken voor uw toelichting. Ik denk dat ik toch in ieder geval ontzettend veel geleerd hebben deze avond. Dus dank u wel daarvoor. Ook aan al onze luisteraars. Er waren behoorlijk veel mensen die meegeluisterd hebben deze avond. Dus ook dank aan jullie. Ik geef graag ook nog even mee dat er in de maand oktober door het steunpunt kinderepilepsie dat er nog heel wat evenementen georganiseerd worden. Waaronder een gezinsuitstap. Nu dat we terug wat meer corona, niet corona gelinkt activiteiten mogen gaan doen. We hebben ook nog een workshop levensreddende handelingen die volgende week plaatsvindt in Antwerpen. En we hebben ook in de maand oktober op de agenda staan azinotherapie, zowel voor kinderen met epilepsie als hun broers en hun zussen. Meer informatie daarover is zoals altijd te vinden op onze social media en op onze website. En dus heel binnenkort is, over een tweetal weken, is de opname van dit webinar ook beschikbaar via de vernoemde kanalen. Heel hartelijk dank aan iedereen en nog een heel fijne avond. Dag. Dag, dank u wel. Dank u.